Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor kerkgebouwen in Zeeuw-Vlaanderen. En daarom is aangeschoven Wil Wiertz. Wil, van harte welkom. Dankjewel Jan, dankjewel. Leuk hier te zijn vanavond. Ja, wij komen allebei uit Hulst, dus we hebben een reisje gemaakt. Ja. Maar we gaan uiteindelijk over de kerkgebouwen ook in West-Vlaanderen praten. Ja. Maar eerst, wie is Wil Wiertz? Ja, Vertel. leuk. Ja, precies. Want inderdaad, en dan over jezelf wat vertellen. Waar ben je geboren? Er is een heleboel over te vertellen natuurlijk. Ja. Gewoon even een mooie lijn erin brengen. Ja. Ik ben geboren in Kerkrade. Limburg? Zuid-Limburg, bij de Duitse grens. Kerkrade ligt helemaal tegen de grens. Hè. En heb daar mijn hele leven, het hele leven gewoond. Totdat ik ging studeren. Ik ben dan na de ateneumopleiding in Leiden gaan studeren, bestuurswetenschappen. Dat wist ik altijd dat ik dat wilde. Dat ben ik gaan doen. Ik vertel het met 7 mijlslazen natuurlijk, hè. En in Leiden, in die periode dat ik daar was, had ik was altijd kerkelijk, altijd gelovig, altijd met de kerk bezig, altijd ook betrokken op kerk. Maar had ik een groep protestante vrienden, dat wist ik in het begin ook natuurlijk niet, maar dat bleek zo te zijn, die ook heel actief waren, heel gelovig waren. En eigenlijk door de gesprekken met hun is eigenlijk bij mij nog veel duidelijker geworden dat ik met mijn leven iets anders moest dan wat ik in Leiden studeerde. Maar in Leiden heb je het dus niet afgemaakt? Nee, precies. Dus dat gaat nu komen. Dat ga ik je nu vertellen. Ja. Dat ik inderdaad in Leiden in mijn doctoraalfase ben ik gestopt met bestuurswetenschappen. En toen ben ik theologie gaan studeren. Zo. Terug naar Limburg, naar Heerlen. En welke school is dat? Aan de HTP, Hogeschool voor Theologie en Pastoraat. En later werd dat de Universiteit voor Theologie en Pastoraat. Daar ben ik naartoe gegaan en daar ben ik die opleiding gaan volgen. En welk kandidaatsvak heb je toen gekozen? Nou inderdaad, want in die opleiding, zeg maar, in Heerlen, waar ik eigenlijk naartoe gegaan ben om iets te doen in de kerk. Want ik wist toen nog niet wat ik nu ben, dat ik priester uiteindelijk gewijd zou gaan worden. Dat was nog allemaal in ontwikkeling. Maar toen in Heerlen, in opleiding daarvoor zijnde, kwam ook een andere grote, als je het woord passie noemt, een grote passie van mij aan bod. En ik heb altijd hele grote interesse gehad, ook in architectuur. Okay. Ik heb heel veel boeken, ja, een mens maakt in zijn leven allerlei... we gaan allerlei zijstraatjes in, dus met allerlei dingen bezig. En ik heb heel veel gelezen over architectuur, ben ermee bezig geweest. Ik heb ook in mijn leven heel veel miniatuurhuisjes getekend. Dus die ontwierp ik. En die bouwde ik daarna helemaal zelf van karton. Oh. Dus daar had ik een hele verzameling van. Ze zijn allemaal weg. Ik heb er niks meer van, helaas. Maar daar ben ik heel erg veel mee bezig geweest. Okay. De middelbare school met name. En toen ik in Heerlen kwam, op de Hogeschool voor Theologie en Pastoraat, en natuurlijk kerken belangrijk werden in mijn leven, en kerken als de gebouwen waarin mensen samenkomen die geloven, die hun geloof beleven, kwam eigenlijk bij elkaar, wat in mijn leven ook altijd heel belangrijk geweest is, want... mijn ouders... Je wilt er iets bij pakken? Nou, dat is misschien wel aardig. Ja? Dan heb je meteen een beetje zicht op mijn... op mijn gezin. Ja? Want mijn ouders, ik ben de oudste van 4 kinderen. Uh-huh. En mijn ouders, die gingen eigenlijk met ons altijd naar kerken toe, waar iets te beleven was. Noem eens een voorbeeld. Dus wij gingen niet gewoon maar naar de kerk, bij ons in het eigen dorp. Maar mijn ouders zeiden, als er nou in Heerlen of in Kerkrade een jongerenviering was, ik weet, dat is iets, onze generatie weet nog wat dat was. Ja. Jongerenvieringen met gitaar en slagwerk en trompetten en zingen, grote koren en donkere kerk en van alles en nog wat. Dan gingen mijn ouders met ons daar naartoe. Nou, en zodoende ben ik in mijn leven in heel veel kerken gekomen als jonge vent. En heb toen gemerkt dat een kerk als gebouw
je aanspreekt, de ene kerk meer dan de andere. Dus daar kom je binnen en daar denk je, maar ook de mensen die daar zijn, die spreken je aan. Dus een vierende gemeenschap, dat bemiddelt geloof. En een combinatie van ruimte en mensen, dat was het voor mij helemaal. En zodoende ben ik want je noemde net, je noemde een woord waar ik even op terugpak inderdaad. In die opleiding was het aan de orde, ik heb nog een kandidaats- en doctoraalfase gedaan, dus zo oud ben ik inmiddels al wel. En in die kandidaatsfase moesten we ook een scriptie maken. En die scriptie heb ik gemaakt over kerkbouw en kerkarchitectuur in de 20e eeuw. En dat was heel leuk. Heel leuk. Die heb ik ook bij me. Ik heb allerlei dingen bij me natuurlijk. Laat maar even zien. Die heet Zomaar een dak. Oh ja, met een vraagteken. En precies, en dat bedoel ik eigenlijk mee van het is ook niet zomaar een dak. Het is natuurlijk wel een dak waar met passie aan gewerkt is. Waar mensen liefdevol over nagedacht hebben. En waar heel veel mensen liefdevol in samenkomen. Volgens mij heb je dat nog zelf getypt ook. Nou, ook dat. Ja, zo ging dat vroeger, hè? Dus ik heb elke bladzijde misschien wel 15 keer getypt of zo, hoor. Ja, dat is gigantisch. Ja, gigantisch werk ook, ja. Maar daar had je daarna wel iets waarvan je dacht, dit heb ik toch maar voor elkaar gekregen. Als je ook ziet hoe de foto's erin staan, moet je kijken. Ja. Je kunt nauwelijks zien waar het over gaat. Ja, als je dat vergelijkt met nu, dat is niet normaal. Ja. Hoe dat maar dat is dan voor je kandidaats, voor je bachelor, dat was mijn kandidaat. En wat heb je dan voor je doctoraal gedaan? En vervolgens gaat die opleiding verder. Ik zat wel op de goede plek, want ik deed naast de studie deed ik heel veel werk in de parochie. Want ik heb altijd een heel actief vrijwilligersleven gehad als student. Met jongeren, maar opbouw van de parochie, van alles en nog wat gedaan. En langzaam ging die opleiding verder. En in de doctoraalfase waar ik in terecht kwam, ook dat heb ik bij me. Want we hebben van tevoren er even over gehad. En ik heb van alles en nog wat, proberen mee te brengen. Zeg, en over welk jaar praten we dan nou? Hier hebben we het over 1900, wat was het ook alweer? 84, denk ik. 84, ja. 1984. Ben jij afgestudeerd? Dus nee. Dat was later, dat was eind 80 was dit. Dit is 88. Oh ja. Toen ben ik afgestudeerd. Dus toen was je doctorandus in de theologie? Toen was ik doctorandus pastoraaltheologie, pastoraal-theoloog. En deze scriptie ging over de zelfstandige woorddienst. Dus dat gaat eigenlijk over de vraag, we vieren, we komen samen, vieren de Eucharistie. Dat is natuurlijk bron en hoogtepunt van het katholieke vieren, waarin Christus in brood en wijn onder ons aanwezig komt. Maar het was al in een tijd dat we er naartoe gingen, dat de vraag zich als het ware stelde, zullen er altijd voldoende priesters zijn? Oh ja. Hoe gaat dat verder? Je zag ook andere gemeenschappen, daar vertel ik ook over hier in dit boek. Bijvoorbeeld in Oost-Duitsland, in het voormalige Oost-Duitsland, hele gemeenschappen waar geen priesters waren. Nee. En waar de gemeenschap zelf de kerk aan de gang hield. Ja. En daar schrijf ik over dat misschien ook een model voor ons is. Voor onze kerk. Okay. Nou, dat werk ik dan uit. En uiteindelijk ben je dus priester geworden? En uiteindelijk ben ik toen, dat is ook niet maar zomaar niet gegaan, maar ik drink even een slokje. Natuurlijk. Want in Limburg, ik heb gestudeerd in de tijd van bisschop Gijssen. En ook dat zegt misschien sommige mensen nog wel iets, maar ja, monsieur Gijssen, de allermeeste misschien niks. Ja. Maar monsieur Gijssen die wilde eigenlijk, die had eigenlijk Rolduc in het leven geroepen als zijnde een seminarieopleiding waar mensen weer op de gedegen manier opgeleid werden. Waar intern, en mijn opleiding was toch wat vrijer. Wij woonden gewoon in huizen, gewoon thuis. En het was duidelijk dat als je de HTP volgde, je niet eigenlijk in Limburg kon werken, niet in het bisdom Roermond. En dat wist ik eigenlijk altijd wel. Oh. Dat niet zou kunnen. Maar goed, ik ging daar toch mee door, omdat ik toen geloofde en nu nog steeds geloof in toch die vrije manier, die wat vrijere manier van kerk zijn. En toen ben ik de HTP gaan volgen toch. En uiteindelijk ben ik zeg maar bij hem geweest. En toen zei hij ook van nee, je kunt toch hier in Limburg niet werken.
ik ga je ook geen priester wijden, want inmiddels wist ik dat wilde. En zo ben ik bij bisschop Ernst terechtgekomen. En die was van bisdom Breda? En die was van het bisdom Breda. Ah, en ik was niet vandaar. de enige van het bisdom Breda, van onze studenten die in het bisdom Breda terecht kwamen. Er waren er meer. Oh, ja. Dus die zijn met mij deze kant opgekomen. Ja. En En voor de kijkers thuis natuurlijk, Zeeuw-Vlaanderen, dat hoort bij bisdom Breda, hè? Ja. Ja. En wie is nou de bisschop? Monsieur Liese, Jan Liese, Ja. die is nu de bisschop. Nee, want even in de katholieke kerk, je hebt dus een bisschop, je hebt een pastoor en een vicaris en een kapelaan. Dat zijn allemaal functies die er zijn, hè? Ja. Natuurlijk is de paus hebben we het dan even niet over. Ja, dat is de het paus hoofd van Rome, van de ja. hele kerk natuurlijk. Ja, hè. klopt. En eigenlijk dan moet je het pakken dat is eigenlijk de plaatsbekleder van Petrus. Hè, dus de opvolger van Petrus, die ook weer de plaatsbekleder van Christus was. Maar goed, het hoofd van de kerk. En eigenlijk bisschoppen, dat zijn eigenlijk een soort apostelen die uitgezonden zijn om overal ter plaatse leiding te geven aan de kerk. Ja. En bisschoppen kunnen ook weer niet overal zijn. En die hebben dan in feite priesters gewijd, die wijden priesters, zoals ik. En die kunnen aangesteld worden, wat ik dan ook mag zijn, als pastoor van een gebied binnen dat bisdom. Ja, en dat is Zeeuw-Vlaanderen. Want welke parochies? En ik ben dan pastoor van inderdaad 3 parochies. En welke zijn dat? Nu zijn er nog 3 parochies. Ja, dat zijn de Andreasparochie hier in West-Zeeuws-Vlaanderen, de Elisabeth-parochie in Midden-Zeeuws-Vlaanderen en de parochie Heilige Maria Sterre der Zee in Oost-Zeeuws-Vlaanderen. En jullie hebben dan ook een team, een pastoraal team, die ook weer helpen om de dienst te doen. Ja, dus natuurlijk kan ik dat ook weer niet alleen Nee. doen. Daar is het gebied ook natuurlijk toch wel te groot voor. Maar ik heb 1 collega, een priester, Jochem van Veldhoven. Ah ja. Die is dan tegenwoordig kaplaan, zo noemen we dat ook weer. En een aantal pastorale werkers en werksters die mij dan daarbij helpen, assisteren. Maar even kort. En die ook voorgaan, die ook voor kunnen gaan dan eigenlijk ook waar ik in die scriptie over schrijf. Oh ja. In vieringen van woord en gebed. Maar wij reiken daar ook communie bij uit. Dat model kennen we in het bisdom Breda. En in Nederland, in enkele andere bisdommen ook nog. Maar wereldwijd is dat niet zo bekend. Ja. Vieringen van woord, gebed en communie. Maar voordat je naar Zeeuw-Vlaanderen kwam, dat is 6 jaar geleden ongeveer? Ja, ik ben nu bijna 6 jaar hier. En wat deed je tussen dat je priester geworden bent? Ja, en... ik ben natuurlijk priester gewijd. Ik ben naar Halster gekomen. Dat was mijn eerste Dat is in werkplek. West-Brabant, vlakbij Bergen-op-Zoom? Ja, precies. Halster, Lepelstraat en het eiland Tolen. Ah ja. Dat was ook wel een stukje Zeeland waar ik begonnen ben. Ik ben priester gewijd in de kerk van Halsteren door bisschop Ernst op 20 juli 1991. Okay. En heb daar 11 jaar gewerkt in Halsteren, in dat gebied. En ja goed, dan begin je met dat pastoraat. En toen waren er nog in elke parochie was er nog een priester. Oh ja. En ik kwam daarbij als pastorale werker. Maar gaandeweg heb ik die positie van al die pastoors ingenomen. En toen ik wegging, was ik de enige priester in dat gebied. Halsteren, regio Halsteren, dus Halsteren, Lepelstraat en het eiland Tolen. Waren 4 parochies. Nou, je komt zelf uit Hoeve. Ja. En daar heb je Bovendonk. Ja. Daar heb je ook nog iets mee te maken gehad, toch? Ja. Of nog? Ja, nee. Nu eigenlijk niet meer. Nee? Niet meer als ik heb daar meer mee te maken. Wij noemen dat het groot seminarie, Zeker, hè? ja zeker. Dus dat is in de tijd van bisschop Ernst, is dat eigenlijk een opleiding geworden voor late roepingen. Oké. Zeg maar. Dus eigenlijk vroeger was het zo dat jongens, na het kleinseminarie, op Eipela was dat in Breda, gingen ze naar het grootseminarie. En dan waren ze een jaar of 18 als ze daarop aan begonnen. En dat duurde dan ook 6 jaar tot ongeveer Precies, 24. inderdaad, zo met 24 gewijd. Maar later, bisschop Ernst is toen dat mogelijk weer was, is die begonnen met een opleiding voor late roepingen in Bovendonk. Okay. En je zegt dan weer tegen mij, daar heb ik iets mee te maken gehad. Dat klopt ook, want toen ik in Breda, want ik ben van Lepelstraat, waar ik woonde, en Halsteren, ben ik in de tijd van bisschop Muskens naar Breda gegaan, want hij heeft mij benoemd in de Michael-parochie
in Breda. En Michaelparochie in Teteringen. En van daaruit heb ik eigenlijk 14 jaar in Breda gewerkt. Maar ook weer van alles gedaan. En een van de dingen die ik van daaruit gedaan heb, dat is dat ik praktijkcoördinator ben geweest op Bovendonk. Een soort stagebegeleider voor de studenten van Bovendonk. En later ben ik ook daar door de bisschop benoemd conrector van de opleiding. En toen is in die tijd ook de rector weggegaan. Dus die is naar Brazilië weer vertrokken. Die kwam daar ook vandaan. En toen heb ik dat waargenomen, 2,5 jaar. Oké. Dat was een hele andere tak van sport. Ja. Want daardoor kom je in die kerk weer op hele andere gebieden met mensen in contact. Moet hele andere dingen doen. Maar daarnaast was ik ook nog pastoor. En ik was ook nog deken inmiddels geworden van het decanaat de baronie. Dus het was eigenlijk een gejongleer met allerlei verschillende functies en taken in het bisdom. Maar dan heb je wel veel ervaring opgebouwd natuurlijk. Ja, ik heb wel veel ervaring En heel veel opgebouwd. mensen leren kennen. Ja. Oké, laten we nou inzoomen op de kerkgebouwen van Zeeuw-Vlaanderen. Ja, er zijn natuurlijk een aantal kerken die gaan dicht. Hoeveel Rooms-Katholieke kerken in Zeeuw-Vlaanderen zijn er nog in de eredienst? Ja, dan als we kijken naar dan pak ik het even naar de verschillende parochies. Dus waar we nog echt vieren op de zondag. Hè? Dat is hier in West-Zeeuws-Vlaanderen, de Andreasparochie, is dat de kerk van Oostburg. Dat is dan eigenlijk onze parochiekerk. En er zijn 2 kerken die noemen we kerk. Dat is Aardenburg en dat is Breskens. En dan zijn er ook nog kapellen, kerken die we de titel kapel geven. En dat is de kerk van Schoondijken. En dat is ook de kerk van Sluis. Oké. Die noemen we nog kapel. En wat is het verschil dan wat in de kerk gebeurt en in de kapel? Precies, dus in een kerk daar zeggen we eigenlijk van, daar vieren we eigenlijk in principe elke zondag of zoveel mogelijk. Nu doen we dat hier niet helemaal zo. En in een kapel, daar vieren we naar mogelijkheid. Oh ja. Hè? En behalve dat we kapellen hebben, hebben we ook nog andere plekken waar we vieren, af en toe. Dat is in Biervliet. Daar vieren we samen met de protestanten in de protestantse kerk. In IJsendijken, waar we vieren in de Mauritskerk. En we vieren in Hoofdplaat in het gemeenschapshuis. Oké. Dat doen we ook nog. Ja. En, daar zijn, en op die plekken zijn de kerken eigenlijk dan of gesloten of dicht. Ja. Ja. Zeg, Ede moet ik niet vergeten. Oh ja, natuurlijk. Dat hebben we, die kerk is er ook, maar die hebben we, dat is een gesloten kerk. Ja. En daar heb ik denk ik ook alle kerken genoemd. Ja, en hoe gaat het nou als een kerk sluit? Wie doet dat? Het sluiten van de kerk, en dat doe je natuurlijk niet dat ik zeg van op een gegeven moment van, nu ga ik de kerk van IJsendijken sluiten bijvoorbeeld. Maar dat is een proces, maar de pastoor sluit de kerk. Dus De pastoor zegt eigenlijk van, wij gaan de kerk niet meer gebruiken voor de eredienst. en dan Maar hij moet ook nog aan de eredienst onttrokken worden. Ja. En dat gebeurt op het moment dat er een nieuwe bestemming gevonden Oké. is. Dus bijvoorbeeld de kerk van Biervliet Ja. die is al langer gesloten, maar die is nog niet zo lang geleden aan de eredienst onttrokken. En welke bestemming krijg je nu? De kerk van Biervliet, als ik het daarover heb, Ja. die krijgt de functie van een soort hotel. Oké. Dus daar worden ik ben onlangs uitgenodigd door de nieuwe eigenaar om te komen kijken. Ja. En dan zie je dat in die kerk heel mooi een aantal, of het er nou 6 of 8, aantal 16. Dus 2 keer 8, komen 16 kamers in. komen daarin. En in midden gemeenschappelijke ruimte. Ik denk dat het heel mooi wordt. Hij moet nog aangekleed worden. Oh ja. En zo proberen we Hoofdplaat heeft de kerk ook een bed and breakfast bestemming gekregen. En buiten West-Vlaanderen? Midden Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk. En welke zijn daar? Daar hebben we 3 kerken ook. Daar hebben we de kerk van Tenneuzen, dat Ja. is de parochiekerk, waar we proberen dus de dingen te vieren. Dat is de kerk van Filipine en dat is de kerk van Zuiddorpen. Oké. Dat zijn eigenlijk de 3 plekken waar we daar nog vieren. En in Hulst? Oost-Vlaanderen? En ook trouwens, ook in Midden-Zeeuws-Vlaanderen zijn daarnaast, die hoef ik er nu niet op te noemen, maar er zijn nog meer kerken waar we nog iets doen. Bijvoorbeeld Sas van Gent zijn we nu, als ik dat nog zeggen mag eventjes, maar daar hebben we, de kerk daar is eigenlijk getransformeerd
in een soort van verzamelunit van winkels. Dat is Ja, en ken ik. boven zijn kantoren. Maar daar komt ook in de sacristie een kapelletje voor ons. Dus voor de katholieke kerk om daar een kaarsje te branden. Dat stond vandaag in de krant toevallig. Dat Ja, zou kunnen. Stond in dat? het Ja. Dagblad Stem stond Oké, vandaag in de ja, krant, ja. ja. Het heet, op deze dag dat we het opnemen. Hè? Ja, dat heb ik dan gemist. Maar Ja. ja. En hoe zit het in Oost-Vlaanderen dan? Oost-Vlaanderen hebben we natuurlijk de basiliek van Huls. Dat is dan de parochiekerk. Ja. En dan hebben we kerken in Kloosterzande en Koewacht. En dan hebben we kerken in Klingen en Boskapelle. Dat zijn eigenlijk de kerken waar we op zondag vieren. Ah ja. En daarnaast hebben we natuurlijk nog ook daar hebben we een aantal kerken die we kapel noemen. En dat is de kerk van Lamswaarde, de kerk van Heikant, de kerk van Nieuw-Namen en de kerk van Hengsdijk. Oké. En dan hebben we natuurlijk nog de kapel van Ter Eke, Oh ja. Kapellenbrug. Kapellenbrug is En dat, dat is ja? eigenlijk onze bedevaartkapel. Dus die willen we ja. eigenlijk sowieso blijven gebruiken. Zeg, en wanneer, in welke service, als die dan uit de eredienst ontrokken is, waar mogen ze, welke activiteiten mogen ze dan ontplooien? Ja, kijk, Gaat dat in overleg natuurlijk? ja, natuurlijk. Kijk, de bisschop, of de bisschop, maar dat is van het bisdom uit een kwalitatief beding. Ah ja. Waarin verwoord staat wat er niet mag en Ja. wat we graag hebben dat er wel kan. Maar die dingen zijn natuurlijk wel wat in gesprek. En sommige Ja. dingen, ja, dan weten we van dat kan gewoon niet. Het moet gewoon eigenlijk toch wel betamelijk passen bij wat een kerk toch geweest is. En welke belangrijke rol ze heeft gehad in de levens van mensen Ah, ja. als huis van God. Ja. Eigenlijk, hè? Ja. Zijn er nog dingen die voordat we afsluiten, die je nog wilt vertellen, die je kwijt wilt? Dat je zegt van, dat wil ik nog graag even stellen? Nou, weet je, kijk, ik bedoel, ik ben als pastoor hier gekomen, na heel wat jaren gewerkt hebben. Ik heb heel veel mogen doen met mensen, met kerkgebouwen. Er zijn heel veel kerken waar ik een heel verhaal mee heb. En het jammere is nu, het pijnlijke is dat ik hier kom in een streek waar ik eigenlijk vanaf het begin bezig ben en ook geconfronteerd word met het sluiten van kerken. Ja. En we zitten want het is echt een hele andere tijd in de kerk, 30 jaar geleden toen Ja. het begon, of nu. Dat is echt anders. Ja. Dus ik wil eigenlijk, het lijkt soms wel dat ik wat hard over kerken ben, maar ik zie ook, en in die tijd leven we, en als ik dat nog zeggen mag, dat we natuurlijk, het is allemaal niet meer vanzelfsprekend. Hè? Vandaag hoorde ik op de radio, ook op deze dag van opname, dat was een Belgische priester en die zei, kijk, vroeger was de kerk eigenlijk veel meer een bodembedekker. Die zat overal. Overal was de kerk. Ja, dat is heel anders geworden. Heel anders. Dat is allemaal helemaal anders geworden. En nu gaat het er veel meer om van, voel jij je aangesproken door in je geloof tot Christus? En wil jij daar iets mee doen? En die mensen die dat beleven, brengen we bij elkaar. En daar moeten kerkgebouwen voor zijn. En we begrijpen dat als je om je heen kijkt, dat veel minder mensen zijn dan dat vroeger waren toen iedereen massaal in die kerk trok. Ja. Dus je hebt minder kerken nodig. En het gaat er nu om, hoe houden we het juiste aantal kerken overeind voor de mensen die we hebben? En welke offers vraagt dat? Maar ook welke kwalitatieve kerkgebouwen hebben we daarvoor nodig? Ja. En waar moeten die liggen? Nou, daar ben ik een beetje mee bezig. Ja. En ik weet niet, of mag ik nog tot slot iets laten zien nog even? Tuurlijk wel. Want dan laat ik dat zien. En dat is dan heel ingewikkeld misschien, maar dan pak ik toch dit. En dan zeg ik, kijk, dit afbeeldingje zag ik in de pastorie van Oud-Vossemeer hangen. Bij de pastoor. En dat raakte me zo ontzettend. Want dat is eigenlijk heel belangrijk. Want hier zie je de priester gaat met Christus in het sacrament op pad naar de mensen in de huizen die niet in staat zijn om naar de kerk te komen. Oké. Dus Ja. het is mijn taak, onze taak nu, om Christus naar de mensen te brengen. En het is de taak van de mensen, de opdracht om gelovig Christus te ontmoeten in de kerk. En daarom is en blijft en zal dit altijd zijn waar het in de kerk om gaat. De verbinding, de ontmoeting met Christus in de gemeenschap met elkaar. En waar dat kan,
in van die mooie kerkgebouwen die dat allemaal bemiddelen en laten zien. Nou, dat is een mooie afsluiting. Prachtige opdracht heb ik. Ja, ik ga even de kijkers bedanken voor het kijken natuurlijk. Nou, beste mensen, u hoort het en u zag het. Echt passie voor niet alleen kerkgebouwen, maar ook voor religie, het geloof. En mag ik jou hartstikke bedanken, Wiel, voor jouw komst naar de studio en voor jouw mooie woorden. Het was dankjewel. Ja, Nou, dankjewel, Jan.